Olympisch kampioen. Antoinette Rijkma de Jong. In één keer goed. Ja, dat is geweldig. Ja. Superleuk, maar ook super druk. Spanning. Dat we gewoon 1 medaille krijgen. De kranten stiet vol met Italiaanse sporters toch haar prestaties over de weekend. En de achterban is heel groot worden. En dus zijn wij wel benijd hoe zou dat met de Friesen wezen. Ja, want we hebben de 1500 meter vrouwen. Daar toch 4 Friese sporters zo mooi. Dus je kan wel stellen dat we gewoon een Frieske joen hebben. Dan kan ik wel in het ziekje. Hoe zit het nou met die Friese achterban? Onderwijs, naar de ijshal. Want het is de Frieske joen. Maar Kok, Rijpma de Jong en Groenewoud. En Smeding natuurlijk. Die komt dus voor Engeland. Die gaan we jij er alleen voor de camera helden. Want we zijn wel benijd. Hoe kan het nou wezen dat een Friesin in een pak van Engeland riet? Nou, ik ben geboren in Engeland. Ik heb een Engelse moeder en een Nederlandse vader. Die hebben elkaar ontmoet in Londen op de universiteit. Toen ik 8 was, toen besloot ze, oké, laten we voor een paar maanden naar Nederland verhuizen. Ja, en toen zijn we naar Harlingen verhuisd en dat zou tijdelijk zijn. En toen werd het 3 maanden, 6 maanden. 6 maanden werd een jaar. En toen was het van, nou ja, we blijven. Dus ja, ik ben deels opgegroeid in Engeland en deels in Harlingen. Wij zeggen een heel mooie trui, maar even zijn op Friesland. Je bent de supporters van Elias Smeding, begreep ik. Ja, dat klopt. Ja. En wat verwacht je ervan? Hij gaat top presteren natuurlijk, hè. Nou, Femke Kok, ik natuurlijk, maar Elias Smeding, I think she will be the third, I hope. Spanning. Heel veel spanning. Wat ik wel mooi vind is dat ze een achterban krijgt een beetje in Engeland. Hoe is dat voor je? Ja, heel leuk. Wij zijn natuurlijk allemaal in Engeland opgegroeid. Of tenminste, ik minder lang dan de rest. Maar het is heel leuk om te zien dat onze oude vrienden en familie allemaal achter haar staan. Nou, dat weer dus al een stukje achterbaan van Smeding. Ja, die ben er ik al. Maar ook gaan halen. Ook nooit de hal. Alles voor Femke. Wij zijn op ziek. Ik ben importfries. Ik woon in Jouren. En voor wie kom je met supporter? Femke Kok. Voor wie zijn jullie hier vandaag? Femke, Kok en Rijkma en Antoinette. Eigenlijk alle Nederlanders. Ja. Wat verwachten jullie vandaag? Ik hoop eigenlijk dat we gewoon 1 medaille krijgen. Maar ja, natuurlijk alle 3 podiums is natuurlijk extra leuk. Je moet hem even omdraaien. Oh, wacht. Wij zijn fans van Femke Kok, denk ik. In één keer goed. Hoe is dat zo? Nou ja, ik zeg een koksmuts. Je hem zullen haar goed supporteren. Zeker. Waar de gouden medailles, jongen. Nou zien wat ze goed kent vanuit de eerste rit. Maar je bent net familie van de rieders of zo? Nee, dat net. Gewoon een hele grote fans dat je meer een weekend zitten. Ja, absoluut. Jullie komen speciaal voor Antoinette hier naartoe? Niet alleen voor Antoinette, maar wel in het bijzonder. Omdat we Antoinette hebben leren kennen, een tijdje geleden al. En haar dus zijn gaan volgen. En haar foundation een heel mooi initiatief vinden en dat ook zeker ondersteunen. Wat verwacht u ervan? Nou, ik verwacht eigenlijk veel vandaag. Zoals ze dat ook op het OKT heeft laten zien. Er staan als het moet. Antoinette Rijkma de Jong. Ja, goud. Hey, een gouden medaille voor Rijkma de Jong. Geweldig. Ja. Heel mooi, mooi. Ja. De blitzkip op de tribune doet elkaar op een gegeven moment achter op het schema van de Jong. Ja, dat is geweldig. Ja. Ik zeg dat de sfeer er aardig goed in zit bij hem. Ja, zeker. Ja. Wij toch een treien Friese vrouw die maandag onder 1500 meter, daar matten wij bijwezen. We hadden echt de grootste Friese vlaggen ooit, mijn naam. Mocht eigenlijk net, volgens mij. Hoe groot is er? Hoeveel of jou? Ja, dan moesten we alle 5 beet houden, zeg maar. Dan wil ik die vlag zien, hè? Dat snap ik. Oké, hij heeft er echt voor die. Hoe is dit voor je? Ja, superleuk vanzelf. Bloedstal, maar ik fantastisch. Wie echt super. Wie heeft er woon? Antoinette Rijkma de Jong. Voor de laatste keer zijn we naar Team in Elhuis nou. Ja. Want Antoinette Rijkma de Jong goud. Astel Heimwee? Heimwee, nou ja, dit is wel de laatste keer dat we hier dus nou heen schillen. Komt erom. Mag ik maar heel even, want de NOS wil live. Dus een zusje hierachter die vet ontstrest. Maar daar lopen wij niks van hoor. Is het besef er überhaupt al? Ja, soms wel, soms net. En soms dan realiseer ik me en denk ik, jeetje, ik ben gewoon Olympisch kampioen. En op een moment denk ik,
Maar hoe dan? En dat is gewoon echt heel gek. En het viel een soort van heel emotioneel en heel... Ik denk van, maar nee, het is echt heel bijzonder. En, Hoe volle train ben er Joet of vloeit? ja, echt wel heel volle. Het is wel van alle kanten, ja. Van Koen, van mijn heid en mem, van Freun, van mijn zuske, Paak en Beppe. Iedereen, steeds maar die zo lang mij leeft en die er een groot aandeel in heeft, die hebben eigenlijk wel wat traanlitten, denk ik, ja. Dat wie Antoinette. Ja. We kregen haar toch voor de camera. We hebben begrepen dat de NOS de uitsturing deel is en moest zodat wij haar interviewen konden. Ja, want toen we kijken naar binnen roen, toen zeer op uw telefoon al je appjes misschien van de NOS moest wachten op een Friesland. Maar, en terecht, want zij hoeven natuurlijk even niet Fries te dragen dan. Ja. En wij staan hier in Kusken. En er is nice binnenkomen, want de mannenrelay heeft goud pakt en daar zit dus Itzhak de Laat in bij. En weet je, schatelijk is zo'n sport waarbij je zo goed kan zijn en zo hard kan vallen. Dat weer Team NL huis. Dat wie hem. Maar 2 weken huldigingen. Huldigingen, we hebben alle Friese huldigingen mooi maken. Gouden medailles, zilveren medailles, bronzen medailles. Bronzen medailles. Alle kleuren, alle metaal. Ja, en we sluiten dan allemaal de short track ploeg. Mooi onder Itzhak de Laat. Ja, die dan eindelijk na al die Olympische Spelen de misgongse medaille binnen. Ja. En we zijn eigenlijk wel benieuwd hoe het met hem gaat. We krijgen een drokte van je welste, dus dan zijn we morgen nog een op ziekje en dat krijgen we nooit zien. Hey Lokwenske, hoe is dit? Ja, onwerkelijk. Ik denk dat zegt volgens mij bijna elke Olympisch kampioen. Maar ja, ik kan er nu over meepraten. En het is inderdaad echt een bizar onwerkelijk gevoel. Dat je, ja, zeker omdat het natuurlijk, het hele traject maakt het nog specialer. Hè? En dat het dan uiteindelijk als een echt Olympisch sprookje, als een Olympische droom, als het uitkomt, dat het kan, dat voelt altijd als een droom. En het is gewoon echt geworden. Ja, hij is echt van mij en dat heb ik voor de eeuwigheid.